Ja, maar dat vind ik een goed idee. Ach, oh, ja, maar dat is mooi. Dat is een ogen toch met knopen. Haal die knopen toch maar eens uit, ja. Meer is er niet zo blij mee, Sarah lacht ze gewoon een roze. Ze heeft knopen. Ja, ik heb ja, knopen. Ja, goed, zo pak je nou maar. Pak mijn krullen. Oh, verrassen. Sarah, je voeten zijn zo hoog. Als de haartjes mooi gekant zijn, wat zouden we dan volgende mogen doen? Naar de poetsen! Nee, dan moeten ze eerst nog gaan eten. Want ze hebben Karel nog niet gegeten. Dus wat gaan ze krijgen? S'morgens pudding met hagelslag. Dus ga ze maar eens laten eten. Goed, ja. Deze mag het goed eten. Uw voetjes blijven wel beneden, hè? Uw voetjes blijven beneden. Goed eten, ja, flink zo zeg. Wat gaat papa veertig nog aan uw potje geweest? Maar goed zo. Ze hebben nog niet aan de mond te vinden, pas op hoor. Ja, je moet wel je mondje open doen, hè? Maar goed, nee, komt goed. Komt goed. Sarah is lekker. Is goed. Ja, Sarah zegt dat het goed is. Laat hem maar eens uit. Ja, doe maar dit te vroeger ook altijd. Laat hem maar eens lekker uit. Laat ze maar eens lekker. Ja, dat is die veel beter, zeg. Ik denk dat de mama haar dochters terug herkent. Voetjes, je gaat toch niet in, met die voetjes in je gezicht? Ik ben lenig. Ik kan. Nu hebben ze gegeten, wat mag er nu gebeuren? Nu moeten de tandjes gepoetst worden. Want ze hebben gegeten, ze gaan de tandjes poetsen. Zie je, ze een tandenborsteltje. Is dat lekker? Het is heel goed, goed. Zonde. En goed schuren die tandjes, ja, goed zo. Poets je tandjes. Goed, poets je maar eens heel goed, ja, prima. Goed, ja, dat is echt nog wel nodig, hè. Zo'n beetje tandpasta bij, ja. Nee, ik vind dat heel lekker. Goed zo, schuur de tandjes maar eens heel goed zuiver, ja. Als dat gedaan is, mag het mondje ook gespoeld worden, natuurlijk. De kommetjes. Even wachten op de kommetjes, hè. Even wachten op de kommetjes. Even wachten op de kommetjes. De kevende kommetjes. Ze moeten hun mondjes spoelen, nou jong. Ze mogen er iets over slikken, hè. Hun darmkjes. Straks hebben ze diarree. Ze hebben spoots met kijken. Goed zo, spoel het mondje, maar goed neer. Lekker, natuurlijk niet. Ze houden toch van water, blijkbaar. Dat is bepaald voor de visjes, maar kom. Goed. Dan mag het mondje nog eens afgeveegd worden, nog warm. Nee, dat doet weer met haar voeten natuurlijk, want dat is een heel lelijk ding. Hè. Sarah ook, maar die doet echt niet rond, dat is een tweeling. Hè. Ziet er goed uit. Nu zijn ze klaar om te vertrekken naar onze activiteit van het Jeugd Rode Kruis. De voet, hè? Nee, gaat fietsen, hè? Leuk. Goed, allebei fietsen, die gaan we fietsen naar het lokaal. Nee, dat je fietsen, goed naar het lokaal, ja, tuurlijk. Ze fietsen echt naar het lokaal toe. Nu zijn ze het lokaal aangekomen, dan starten wij meestal met een activiteit. En vandaag gaan we het over, hebben over bloedingen. Inwendige, uitwendige, vooruitwendige. Dat kennen ze allemaal natuurlijk. Ik zal niet het verschil vragen tussen haarvaten en aardelijke en slagaderlijke bloeding. Ik ga van sparen. Nu geef mij natuurlijk, gaat Kevin toch eens even kijken. Nu hebben we ons dames en heren allebei een bloedneus. Nee, geen bloedneus. Ik wil aan mijn lippen. Een bloedneus, ja, dat is een bloedneus. En nu gaan de dames eens vertellen hoe ze een bloedneus eigenlijk gaan verzorgen. De achterin gaan we zeggen... Goed zo, hoe gaan we het verzorgen? Dames, hoe verzorgen jullie een bloedneus? Maar we eerst kunnen
Ja, allez, vertel eens. Wat een knoopje duwen. Ja, duwen, ja. Mama. Achterover mag het hoofd achterover. Linker of rechts van het kruis, hoofd voor hoofd. Waarom mag het hoofd niet achterover, Sarah? Achterover zet. Dat is niet goed, dan kan ik een keuken. Ja, kom ik nu ook. Dus nu ook, dat vind ik geweldig. Goed. Nu geven mensen, hebben de voeten dus goed verzorgd, dat is allemaal goed in orde. Nu mogen de meisjes gewoon weg achter het laken uit. Yes. En we eindigen altijd met een activiteit binnen het Rode Kruis. Jeugd Rode Kruis. Nu vragen we natuurlijk voor zoveel mogelijk mensen, voor even naar voren te komen, zo van een kring te maken. Want Sarah en Hela hebben altijd een geweldige activiteit. Nee. Ik zou zeggen, hier van het JRK, hier van het Rode Kruis, hier moeten sowieso maar allemaal komen. Lara, Gita. Dat is ook bij het Roel, Gwen, we hebben we nog? Ah, oh, Roel, laat niet daar verlegen zien, nou, jong. Nee, ik ben er voor mij. Ik hou niet. Goed. Ik zou zeggen, de mensen van Park mogen ook vrij meedoen, want dat gaat heel plezant zijn. Allee, kom maar omhoog allemaal. Allee, kom. Mama en papa, niet verlegen zijn, kom eens meedoen met jullie dochter. Jullie hoeven niet achter het laken in, schuif dat maar gewoon opzij. Ja. We gaan er gewoon in een hele mooie kring vormen. In een kring, ja. Sarah en Lila natuurlijk in het midden. Jullie moeten het uitleggen hoe dat het gaat. Ze gaan beginnen met paardje rijden. Jullie doen het. Doe de schoenen maar uit, ja, want hakken is niks voor jullie. Nu toch niet. Ja, die hebben gedaan als het slaat. Ik zou zeggen, Sarah, nee, het is aan jullie, hè? Goed, er is op een paard. Allee, en we gaan langs een snelle paard. En we blijven rijden. Daar komen we keer wat Chinezen tegen. Hoe doen de Chinezen? En we doen allemaal mee, klik, klik, klik. En we blijven een paardje rijden. Allee, en we gaan steeds harder en harder. Dan gaan we nu een keer springen. Nou, hoe springt een paard? Ja, goed. En nu blijven lopen. En blijven lopen, lopen, lopen. Goed zo. Het gaat prima. Dan gaan we nog het paard nog een keer drinken natuurlijk. Hoe gaat dat een keer? Goed zo. En nu blijven lopen. Ja, blijven lopen. En ga nu hard en sneller, hè, dames. Kom. We gaan dus drie keer springen. Hopper en haar. Allee, drie keer. Goed, springen maar. En we blijven lopen. En hoe doet de zon altijd? Ja. En we lopen weer verder. Goed zo. En het paard heeft alweer dorst. We gaan weer een keer drinken. Ja, goed zo. Prima. En dan zien we weer een keer drie Chinezen. En wat kan ik met die maken als fotootjes natuurlijk, hè? En we blijven lopen, hè? En we gaan nog eens zo springen in de keer, hè? En een keer of vier, hoi! En die paarden spoelen, dacht, en we blijven lopen! Er zijn ook oude paarden bij, een beetje respect voor de oude paarden, hè? Voilà, ik wil jullie danken voor jullie medewerking, Sarah. Oh, oh, we hebben nog niets gedaan. We hebben nog niet natuurlijk een pet aan onze twee dames. Ja, ik ben goed. Goed. Wat gaan jullie nu krijgen? Nu, omdat ze toch een beetje bang bij JRK zijn, een tijdje natuurlijk, ze hebben die opleiding gevolgd, krijgen zowel Sarah en Neel en ons een oogkonde van het natuurlijk. Natuurlijk, dames, ik wil niet zeggen dat je na vandaag niet zegt, ik stop ermee, want dat mag ik niet. Dus ze hebben een oogkonde en natuurlijk, dames, hoop dat jullie nog heel lang bij ons bij het jeugdverkrijs zullen zijn. Natuurlijk.
wij hebben het nog gehad. Jan heeft het nog gehad. Bus, bus! Oh, mannetje, dat klinkt. Jij moet alles. Ja, woehoe! Piet! Ja, dat kan hij zo'n speech! Ik heb het een en het ander opgeschreven. Ik zou dat even aan de dames willen vertellen. Ja, dood dat maar Martijn, want die willen niet zelfs dansen. En die hebben hakken schoen. Nee, nog één schok is het anders een heel geef. Jezus, dat is toch een springenveld, hè. Wacht, nu moet het zijn schoen nog aan doen. Ik vind dat je schoon gewassen bent. Ja. Ik heb een paar woordjes opgeschreven en dat is van onze compagnie, ja? Goed luisteren, ja? Ja, luisteren. Het gaat over de tweeling. Wie is dat? 1995 was een prachtig jaar. Niet op de nationale feestdag, maar één dag later, op 22 juli, waren ze eindelijk daar. De eerste die kwam piepen met 2,49 kilo, dat was Sarah. En 5 minuten later, met 2,78 kilo, was Nelleke daar. Tje en Jan waren reuze blij. Nu hadden ze er 3 op een rij. En al snel vloog de peutertijd voorbij. Toen wilden ze graag met Toon, dus ze gingen dan ook maar mee naar school. Alleen het afscheid van hun mama, dat lukte nog niet. Het was keer op keer groot verdriet. 4 maanden heeft het wenen geduurd. En door omstandigheden kwam Tje nu eens aan de beurt. Ze wisten heel goed dat ze niet aan papa konden gaan hangen. Met een lach en een tot straks stapten ze de poort binnen. Sjan! Sarah is serieus en wil alles heel goed regelen. En Nele, die wil alleen maar lachen en spelen. Toen ze eens gingen fietsen, konden Nele weer niet luisteren. Ze reed niet op het fietspad, maar naast de brug. Van de ramp naar beneden. Met het resultaat van de fiets plat op de buik naar onder gegleden. Zo belandde met tennissen ook eens het pluimpje in de goot. Waarop Nele daarvoor maar door de Velux het dak opkroop. Dagen later kwamen ze dan thuis pas te weten. Gelukkig kreeg ze het er toen niet gereden. Met de hele familie in Nederland op fietsvakantie, terug aan de vakantiewoning met 96 kilometer gefietst. Juist geen 100, dat komt toch niet. Toen hebben ze alle 2 maar voor de woning op en af gereden, tot ze 100 op de teller kregen. Van 7 tot 12 jaar waren zij ook nog misdienaar. Voor de vertrek naar de kerk werd druk gekonkelfoest wie die dag de gong bedienen moest. Ja, zei het geval gebeuren? Moet dat toch weten, hè? Toen kwamen ze even later in het park terecht, als jongste vrijwilligers, en het werd nooit een gevecht. Braaf meisjes, werd er bij ons gezegd, en ze kwamen recht in ons hart terecht. Toen hoorden we dat pa en ma er een weekje op uitgingen. Er werden op het hart gedrukt, geen rare dingen. Voor hen was het dé kans om het waterbed eens te proberen. Maar met buurvrouw Gerda, daar hadden ze niet mee gerekend. Die stond met teddybeer en pyjama voor de deur, liet alles daar en zei, na de vergadering kom ik weer. Niks waterbed, want Gerda ging slapen komen. En de tweeling trok maar braaf naar boven. Als de jongste vrijwilligers gaat alles rustig door. En we kwamen erachter, ze zijn zelfs zwart. Heel mooi. Samen met de dames van de cafetaria staan ze zelfs in het weekend klaar. Bert, Lut, Rita, Connie en Maria zien hun graag komen. En Lutje is hun tweede mama. En die mag alles horen. En die 2 gaan ieder jaar naar Loert om te helpen. Ja, wij vinden die 2 echte helden. Ga ze maar eens zoeken van die leeftijd. En als ze thuiskomen, dan moet Sarah eerst de kat begroeten. En Nele, ja, die gaat zeker haar lief opzoeken. Dames, wij wensen jullie nog een hele gelukkige 18e verjaardag. En nu vliegen jullie de wereld in. Met nog van alles naar jullie zin.
Toch komen er nog momenten dat jullie aan ons terug gaan denken. En wij zien jullie graag. Veel succes aan alles wat jullie ondernemen van de harde kern van het park.